wordt een aardbeving meemaken. Oh. Je overal op de aarde rennen van die breukelingen en die verdelen de aardkwast in verschillende platen. En die platen die nemen ik wel tektonische platen. En soms bewegen ze oer of onder elkaar langs. En kan wel eens een aardbeving veroorzaken. Deze scheurlijnen die rennen net terug Nederland. Maar zoals misschien wel jet hast, binnen er ik aardbevingen in West in Grace. En die aardbevingen die ontstaan omdat we gas helden uit de grond. Maar ook in Friesland wordt de gas woon. En de geruchten gaan dat dat ik hier gebeurt, bij Vermiljen in Grauw. Maar de Friese mensen zijn bang en daarom hebben ze vorig jaar een boze brief gestuurd met de vraag om te stoppen. Vermiljen zelf zei dat er net zoveel gas woon wordt dat hier een kans is op aardbevingen.